Grut alarm op een lemmer vanwege een tige grutte brand. En dat is bij bedrijf Polem onder de industriewei. Dat bedrijf maakt silo's en tanks. Verschillende brandwachtkorpsen uit de omkrieten binnen oproepen om het vuur te bestrijden. En bij de plak is ik verslagjouwer Ilse Hermanides. Ilse, hoe is de situatie daar? Nou, intussen is de brandwacht hier al uren en uren aan het blussen. Toen we hierheen rieden, zeert echt van 4 uur een hele dikke reekwolk. En hoe dichter als bijkaamst, hoe zwarter als de reek wordt. De brandwacht is nog heel tijd waande met blussen. Het is net meer een uitslaande brand. Maar er komt nog heel tijd een soort reek uit. Het hele pand omsingelt eigenlijk. En op die wijze was ze zo vol mogelijk beziekje om te voorkomen dat het oorslaat naar orenpanden. Wat is het eens van bedrijf? Ja, het Polem jit het en ze werken met polyester. En dat is vanzelfs een gevaarlijke stof. Vandaar dat er dadelijk heel groot opschaald wordt en er een soort brandwachtkorps hierheen hellen waren. Daarom is er wel dadelijk uitzocht of er nou gevaarlijke stoffen vrijkomen binnen. En er binnen 2 meerploegen op een paard van de brandwacht om dat uit te zieken. De brandwacht adviseert mensen om net onnodig naar boeten te gaan. En als je onder de reek niet toch wel de ruiten en het warm dicht te houden. Ben er mensen verwoenen rekken? Nou, er zijn hier een heel soort mensen, een heel soort omstanders, maar het is een bedrijventerrein waar een soort mensen ontwerp wienen. Die binnen eigenlijk al hier zo gauw mogelijk hier waaihellen en evacueert. Ook de mensen die bij Polem zelfs werken, binnen al hier ongedeerd naar Boetentakaam. Er zijn geen mensen die het verwoenen rekken binnen of ademhalingsproblemen hebben. Wij hebben intussen praat met de directeur van het bedrijf. Nou ja, wat er gebeurt is dat we branden. Die werken daar. Vooral aan die kant. Daar is het ik start. Dat binnen de ordehallen. Daar doen we polyesterproductie en daar heb ik een staalfabriek in. En daar, bij de polyesterproductie daar gebruiken wij wikkelmachines. En daar is het hoogstwaarschijnlijk in ieder geval start. En dan giet het bij dit soort werk giet het snel. Ilse, de brand liep het onder controle. Enig idee hoe lang het ze daar nog wel werk hè? Nou, doet ik deze correct weer. Toen wien er nog heel tijd vlammen. Dus ik verwacht dat ze nog wel een paar uur een werk hebben om het echt uit te krijgen.